Het is in elk geval nog warm en droog als Noeste Hoeve Feitse kleermaken wordt voor de wedstrijd. De 4-jarige Hengst zal zijn best doen voor de provinciale Frieslandprijs die door 6 concoursen verrieden wordt. Dan moeten we weer tip-top voor staan. Zijn goed poetsen, lekker in de olie. Dan steeds wat hartstikke goed. En Aasen in de baan? In de baan hoop ik dat er goed zijn best doet. Hij won nog wel eens wat doek, de voeten rent er goed. Maar hij rent wat volle, maar de snuitje in het barst doen. Dus ik hoop dat er een beetje het front erop houdt. Nou, dan moet er wel in de middenmoot komen kunnen. Het is net niet hinderen wat wint, maar hij kan leuk mooi dan. De concurrentie met 15 deelnemers is groot. Uiteindelijk gaan de boppers te plakken naar de vrouwen in deze inspanklasse. Het publiek liet wel geniet het van alle combinaties. Want nevens de fans vinden de Frieske onspannings een lust voor het oog. Ik ben een grote liefhebber, ja. Ik wil zeggen dat we hier ik wel 30 jaar heen gaan. Ja, altijd mijn heel productief. Wat vind je nou het mooiste? De spanning loopt op, de spanning loopt De op. Friese sjees. Ja. Maar er is meer in Boetenpost. Er wordt sprongen en er is dressuur. En dat alle jaar op GS wilst een soort concoursen op zo'n verrieden worden. De tuigsport is een publieksport. Dat moet authentiek zijn en authentiek blijven. Dat is de reden dat we kiezen voor een grasmat. En de paarden hebben er ook minder werk van, houden het langer vol. Het is zo glad als een biljartlaken, dus kun je wel voorstellen met die chasen. Die moet niet in het zand snijden. Kijk, ze stoer zitten. Ja, het publiek geniet ervan. Die vindt dit mooi.